Mag je baas zomaar je salaris verlagen? Dit is de Universiteit van Nederland. Stelt u het zich eens voor. U werkt al sinds 25 jaar bij de V&D. U heeft de beste jaren van uw arbeidszame leven aan die club gegeven. En dan ploft er op een gegeven moment zomaar een brief op de deurmat. En wat staat erin? Wij verlagen met onmiddellijke ingang jouw salaris met 5,8%. Dat komt natuurlijk hard aan. En toen ik daar voor het eerst van hoorde, toen dacht ik, hoe zou de V&D het eigenlijk vinden? Als er op een gegeven moment een werknemer zou opstaan en die zou zeggen, weet je wat? Ik ga vanaf nu elke dag 5,8% minder tijd werken en ik verwacht wel van jullie dat jullie mij hetzelfde loon betalen. Zo werkt het natuurlijk niet. Althans, meestal niet. Want op zich is het wel mogelijk om het loon te verlagen, maar zoals in het algemene contractrecht geldt, afspraak is afspraak. En wil je daar wat in veranderen, dan zul je wel overeenstemming moeten bereiken met de andere partij. En dat geldt ook in het arbeidsovereenkomstrecht, bij de arbeidsovereenkomst. Als je het loon wilt verlagen, dan kan dat op zich wel, maar dan zul je wel de instemming van de werknemer moeten vragen en moeten verkrijgen. En de Hoge Raad die heeft in zijn rechtspraak daar nog wat extra zware eisen aangesteld. Want wat heeft hij gezegd? Die heeft eigenlijk gezegd, wil je ervan uit kunnen gaan dat een werknemer heeft ingestemd met een salarisverlaging, dan mag je er wel van de werkgever verwachten dat hij de werknemer ook goed heeft geïnformeerd over wat dat voorstel nou behelst. Dus er ligt een informatieplicht eigenlijk bij de werkgever om de werknemer goed te informeren over, ja, wat wil je nou eigenlijk? Hè? Wat behelst nou die salarisverlaging? En soms gaat het zelfs nog een stapje verder, want eerder dit jaar heeft de Hoge Raad een uitspraak gedaan waaruit valt af te leiden dat onder omstandigheden het zelfs zo ver kan gaan dat een werknemer alleen maar gebonden is aan zijn instemming met een salarisverlaging als die ook goed is geïnformeerd over de redenen waarom de werkgever het salaris wil verlagen. Maar goed, dat zijn in feite de uitgangspunten. Hè? Dat een afspraak is en dat je die alleen maar met wederzijdse instemming kunt wijzigen. Maar onder omstandigheden is het zo dat er in het arbeidsrecht wel eenzijdig gewijzigd kan worden. En wanneer kan dat nou? Nou, dat kan als de werkgever zo slim is geweest om in de arbeidsovereenkomst een zogeheten eenzijdig wijzigingsbeding op te nemen. En het eenzijdig wijzigingsbeding, dat is een beding dat de werkgever in feite het recht geeft om eenzijdig wijzigingen door te voeren in de arbeidsovereenkomst. Bijvoorbeeld ten aanzien van het loon of ten aanzien van secundaire arbeidsvoorwaarden, hè, een bedrijfsauto om maar een voorbeeld te noemen, om die op een gegeven moment af te kunnen pakken. Dan denkt u misschien, nou dat gaat wel heel ver, hè, als ik zo'n beding in de arbeidsovereenkomst heb staan en mijn werkgever kan mij van het een op het andere moment al dat soort rechten afnemen. Dat kan ook niet zomaar. Want de wetgever heeft daar hele strenge eisen aan gesteld. En die heeft gezegd, ja, je mag alleen maar een beroep doen als werkgever op dat eenzijdig wijzigingsbeding met succes als jouw belang heel zwaar weegt. En als het redelijkerwijs zo zwaar weegt dat het belang van de werknemer daarvoor moet wijken. En als je kijkt naar de rechtspraak, dan is daar heel zelden sprake van. Wil er sprake van zijn dat een werkgever daar met een succes een beroep op doet, dan is bijvoorbeeld heel erg van belang, wat vindt bijvoorbeeld een ondernemingsraad ervan? Hè? De ondernemingsraad ernaar heeft gekeken en heeft gezegd, nou wij vinden dat eerlijk gezegd gelet op de omstandigheden waarin het bedrijf verkeert, vinden wij dat ook wel redelijk dat hier een wijziging wordt doorgevoerd, dan weegt dat zwaar in de beoordeling of de werkgever inderdaad een beroep kan doen op zo'n beding. Wat ook belangrijk is, als je kijkt naar de rechtspraak, is of er bijvoorbeeld een afbouwregeling in zit. Als een werkgever gewoon zegt van nou, we gaan met een beroep op dat eenzijdig wijzigingsbeding cold turkey van de een op de andere dag het loon verlagen, dan wordt er heel anders tegen aangekeken dan wanneer de werkgever zegt nou, we bouwen het over een periode van bijvoorbeeld een jaar of twee jaar gaandeweg af. Dat zou bijvoorbeeld dan ook kunnen meewegen bij het oordeel dat de werkgever er een beroep op kan doen. Maar als je kijkt naar de hele rechtspraak, dan kun je wel zeggen dat het voor de werkgever heel moeilijk is om met een succes een beroep te doen op zo'n eenzijdig wijzigingsbeding. Nou, zo'n eenzijdig wijzigingsbeding staat niet in alle arbeidsovereenkomsten. Er zijn heel veel werkgevers die dat niet hanteren en werknemers die zeggen, ik wil zo'n beding niet in mijn arbeidsovereenkomst hebben staan. En wat dan? Is het dan zo dat een werknemer altijd kan zeggen, als hem een voorstel wordt gedaan tot wijziging, ik accepteer het niet? En daar is een heel belangrijk arrest over, belangrijke uitspraak over van de Hoge Raad in de zogeheten Stoof-Mammoet-zaak. Wat speelde daar? Daar ging het over een technisch directeur van een bedrijf, zich bezighield met allemaal hele ingewikkelde hijsmaterialen. Het bedrijf had onder andere ervoor gezorgd dat de Millennium Wheel in Londen, misschien kennen sommigen van jullie dat gevaarte, had opgetakeld. Echt een ontzettend slimme technische directeur.
En op een gegeven moment werd dat bedrijf van hem, dat werd overgenomen door Mammoet. De voorganger van Mammoet. En daar in het kader van die overname werd die bedrijven in elkaar geschoven. En toen werd er tegen die man gezegd, weet je wat? Jij moet maar een andere functie gaan bekleden. Jij bent niet langer technical director. We hebben een andere functie voor jou bedacht. Jij moet maar assistant worden, assistent van een veel en veel jongere directeur. En die technical director, meneer Stoof, die had daar niet zoveel behoefte aan. En die zei, dit is geen redelijk voorstel. En die heeft dat geweigerd. En die zaak is uiteindelijk naar de Hoge Raad gegaan. Zelfs een aantal keren naar de Hoge Raad gegaan. En daar zag de Hoge Raad zich geplaatst voor de vraag, ja, hoe zit dat nou? Is het misschien zo dat zo'n werknemer onder omstandigheden gehouden is naar redelijkheid en billijkheid om akkoord te gaan met zo'n wijzigingsvoorstel? En daar zei de Hoge Raad toen het volgende van. En dat is een hele belangrijke uitspraak voor het arbeidsrecht geweest. Die heeft gezegd, onder omstandigheden kan het zo zijn dat van een werknemer in redelijke huis verwacht kan worden dat hij akkoord gaat met een wijzigingsvoorstel. En wat zijn dan die omstandigheden? Nou, in de eerste plaats moet er sprake zijn van, zoals dat dan heet, gewijzigde omstandigheden op het werk. Die aanleiding kunnen geven in redelijkheid aan de werkgever om een wijzigingsvoorstel te doen. Nou, waar moet je dan aan denken? Dat kan bijvoorbeeld inderdaad zo'n overname zijn. Hè, waarbij bepaalde functies vervallen en je dus om die reden iemand een andere functie moet aanbieden. Het kunnen ook zijn dat het bijvoorbeeld heel slecht gaat op het werk. Hè, dat het heel slecht gaat met de werkgever financieel en dat om die reden bezuinigd moet worden. Dat kan ook. Dan kan er ook sprake zijn van gewijzigde omstandigheden op het werk. Maar het kan ook zo zijn dat bijvoorbeeld een werknemer in zijn functie dysfunctioneert, het niet meer goed doet. En om die reden, ja, je eigenlijk moet zeggen, ja, we moeten wel iets met deze man of vrouw. We moeten hem een lagere functie geven die hij misschien wel aan kan. Dus dat dysfunctioneren, dat slecht functioneren, kan ook een gewijzigde omstandigheid zijn. Nou, dat is het eerste. Dat is de eerste hoepel waar de werkgever doorheen moet springen. De tweede hoepel is dat er ook vervolgens sprake moet zijn van een redelijk voorstel wat de werkgever aan de werknemer doet. Nou, te beoordelen of er sprake is van een redelijk voorstel, moet je weer kijken naar alle omstandigheden van het geval. Bijvoorbeeld, hoe ingrijpend is nou de salarisverlaging die hier wordt voorgesteld? Is er een afbouwregeling? Al dat soort omstandigheden spelen daar een rol. En dan tot slot is er nog een vereiste. En dat is dat er geen sprake mag zijn van een situatie waarin je kunt zeggen dat de werknemer, hoewel er gewijzigde omstandigheden zijn en hoewel het een redelijk voorstel is op zelf beschouwd, toch gezegd kan worden dat van de werknemer redelijkerwijs niet gevergd kan worden om dat redelijke voorstel te aanvaarden. Nou, waar moet je dan aan denken? Dan moet je eigenlijk denken aan een situatie waarin op zichzelf genomen het voorstel wel redelijk is in zijn algemeenheid, maar gelet op de bijzondere situatie van deze specifieke werknemer, toch dat van hem niet te ver valt. Bijvoorbeeld omdat hij er al heel lang werkt of vanwege zijn persoonlijke omstandigheden. Maar wat je hier dus ziet, is die lat ligt heel erg hoog. Want in feite moet de werkgever, wil die werknemer gehouden kunnen zijn om zo'n voorstel te accepteren tot wijziging, moet hij door drie hoepels springen. Door drie redelijkheidshoepels. En zelfs als er sprake is, en dat compliceert de zaak nog meer, zelfs als er sprake is van een situatie waarin de rechter zegt, nou, er waren gewijzigde omstandigheden, het was een redelijk voorstel, en van deze werknemer kon redelijkerwijs ook verwacht worden dat hij het zou accepteren, dan komt daarmee, en dat is heel belangrijk, niet automatisch een wijziging tot stand. Want dan is het nog steeds vereist dat de werknemer ook dat doet wat hij moet doen onder die omstandigheden, te weten het voorstel accepteren. Maar als hij dat weigert, dan komt er niet eenzijdig een wijziging tot stand. Simpelweg omdat de werkgever niet het recht heeft om eenzijdig te wijzigen. Dat heeft hij alleen maar als hij zo'n eenzijdig wijzigingsbeding heeft. Nou, wat moet nou een werkgever als er voldaan is aan deze voorwaarden, wijzige omstandigheden, redelijk voorstel, en de werknemer moet het ook redelijkerwijs accepteren, maar hij doet het niet, dan rest er niks anders dan naar de rechter te gaan en in feite beëindiging van het dienstverband na te streven. En als het zo is dat de rechter dan inderdaad tot het orde komt, die werknemer had dat moeten aanvaarden, ja, dan zal er naar alle waarschijnlijkheid wel ontbonden worden zonder een grote vergoeding. Want dan heeft de werknemer het aan zichzelf te wijten dat hij een redelijk voorstel van de hand heeft gewezen. Maar eenzijdig zomaar op basis van deze maatstaf uit de jurisprudentie het loon aanpassen, dat kan dus ook niet. Er zal steeds uiteindelijk een instemming vereist zijn van de werknemer. Dat is dus de tweede methodiek eigenlijk om te proberen iets te wijzigen. En dan is er nog een paardenmiddel, het laatste middel. En dat is de zogeheten derogerende werking van de redelijkheid en billijkheid. En dat is eigenlijk een leerstuk dat zegt, geldt in de breedte in het civiele recht en ook in het arbeidsrecht, er kunnen zich omstandigheden voordoen waarin een partij zich niet kan beroepen op datgene wat contractueel is overeengekomen. Omdat het naar maatstaven van redelijkheid en billijkheid onaanvaardbaar is dat die werknemer zich daarop beroept. Nou, als je kijkt naar de rechtspraak, dan ligt de lat voor de werkgever om daar een beroep op te doen
heel erg hoog. En ik zal jullie één voorbeeld geven waar dat uit blijkt. En dat is een zaak die zich heeft afgespeeld bij de ABN AMRO. We weten allemaal, een aantal jaren geleden ging het bepaald niet goed met de ABN. En toen is er van overheidswegen ingegrepen. Eigenlijk is de bank met belastinggeld toen overeind gehouden. En vervolgens waren er allemaal werknemers uit de hogere regionen van de bank die allerlei afspraken hadden gemaakt voor afvloeingsregelingen. En dat waren torenhoge afvloeingsregelingen. Torenhoge bonusregelingen. En daarvan is toen door de ABN gezegd, ja, gelet op de omstandigheden zoals die zich nu voordoen. Hè, wij zijn eigenlijk overeind gehouden met belastinggeld. Kan het niet zo zijn? Is het onaanvaardbaar dat jullie een beroep doen op die contractuele regelingen? En dat is mislukt. Onder andere in het geval van één werknemer die recht had op een afvloeingsregeling ter hoogte van 6.205.500 euro en een bonus van 1.250.000 euro. Dus we hebben het hier over een bedrag van 7,5 miljoen euro, waar die werknemer contractueel recht op had. De ABN heeft toen in die zaak geprobeerd om via onder andere de band van die onaanvaardbaarheid naar maatstaf van redelijkheid en billijkheid daaraan te ontkomen. En de rechter zei nee. Want het beginsel van afspraak is afspraak weegt gewoon zwaarder. Dus daar zie je aan hoe zwaar dat uitgangspunt weegt. En dat betekent dus in feite voor de V&D dat het nog knap lastig gaat worden. Want zelfs als er sprake is van een eenzijdig wijzigingsbeding, ligt de lat hoog, zagen we. Dan moet je een zwaarwegend belang hebben om daar een beroep op te kunnen doen. Als je dat niet hebt, dan moet je dus door die drie hoepels springen van die eis, van dat arrest Stoof Mammoet. Dat is heel lastig. En helemaal hoog ligt de lat als je een beroep doet op de derogerende werking van de redelijkheid en billijkheid. Kortom, als u een brief thuis krijgt van uw werkgever waarin uw loon eenzijdig wordt verlaagd, niet mee akkoord gaan. Want u wint in de meeste gevallen. En in het volgende college gaan we bekijken wanneer en hoe u in Nederland collectieve actie mag voeren. Wanneer u mag staken.